Hey mensen, je kijkt naar Spooky1611 en welkom bij een nieuwe GTA Online. Ik ben hier vandaag weer met Mr. Stewing1990. En wij gaan weer gekke nieuwtjes vertellen. Het wordt echt crazy. Cree. Welke auto gaan we? Turismo R. Turismo R, alright. Het wordt echt crazy, want het eerste nieuwtje gaat over de politie. Ja, politie. En die politie zijn naar het bureau gegaan, want ze willen graag meer informatie over een kip. Oké. Kip? Lol. Ze wilden graag meer informatie over een kip, want ze zagen die kip de straat oversteken. Oh my god. Dus ze moeten even in hun bestanden gaan zoeken over informatie van die kip. Zeg, kun je even de informatie opzoeken voor de portafdruk van die kip? Ja, precies. Even de DNA bekijken, want dit kan natuurlijk niet. Nee, maar het is echt waar. Ze zijn dus voor die kip, hebben ze de bestanden lopen zoeken. Want er waren reports dat die kip die zou nog wel eens overlast hebben veroorzaakt. Met mensen die voorbij reden, weet je wel. Terror kip. Ja, maar mensen die voorbij reden en dan zo'n kip overstaan was niet echt de bedoeling. Mm. Dus ja, het is echt heel grappig, eigenlijk. Maar ze wouden dus de owner van die kip wouden ze tracen. Zodat ze konden vertellen van, sorry, maar uw kip is illegaal bezig. Maar social media, die heeft dus uiteindelijk ook nog eens gezegd, tenminste op social media stonden de berichten dat ze allemaal van die politieman achter die kip aan zagen. Die hebben hem ook nog moeten vangen. Dus die zaten allemaal, kom hier! We've got a fugitive! Suspect is fleeing the scene. Oh, chicken. Don't be a chicken, zeggen ze wel eens. Ja. Nou, dan hebben we ook nog een nieuwtje over een nieuwe kaarslucht. Daar zit een lucht, ja. Je hebt wel allemaal van die luchtjes, weet je wel? Allemaal van die kaarsenluchtjes. En nu hebben ze iets nieuws bedacht. Wat vind jij altijd van de geur van nieuwe materialen? Ja, fijn. Nou, dit is een geur van nieuwe MacBooks. Lol. Dus die kaars die geeft de geur van een nieuwe MacBook. Want mensen zijn altijd zo blij met een nieuwe MacBook en die geur en zo, weet je wel. Dus dit is waarschijnlijk voor mensen die geen MacBook kunnen betalen. Maar die wel willen genieten van die nieuwe geur van nieuwigheid. En, wat denk ik? Heb je je MacBook aan staan? Nee, ik heb gewoon de kaars aan gaan branden. Ja. En dat is ook van Apple accessoires, hè? Dat is, dus dat is van Apple zelf. Ze hebben een MacScented candle hebben ze gedaan. En het was ook meteen uitverkocht. In één dag. Wow. Dus het is ook nog populair. Iedereen wil de geur hebben in hun kamer van een nieuwe MacBook. Ja. Gaat in de markt. I mean, MacBook. Weet je, dat is vet premium. Ja. Nou, dan is er een man. Een 21-jarige man. Die rijdt. Het is, hij komt uit Oostenrijk. Hij is wel van Turkse afkomst. En hij rijdt over straat in Vienna, in Italië. Dat was in Italië. Italië. Mensen zien hem ineens. En die horen hem Allahu Akbar zeggen. Ja. En die horen hem dat zeggen. En hij rijdt bijna allemaal mensen over. En nu is hij ook in custody, aangezien hij waarschijnlijk terrorist dan zou zijn. Maar de ouders van hem die zeggen, he was just singing along to rap music while buying pizza. Ja, oké. De ouders die zeggen, joh, onze zoon die was gewoon aan het meerappen. Mm-hmm. Dus daar zat Allahu Akbar in dat rapliedje. En hij was gewoon pizza aan het bestellen, dus vandaar dat hij niet op de weg let. Ja. Ja.
Dat dus. Welke auto? Nou, ik moet nog even naar het scherm. Welke auto, Nimo? Ja, ik zit aan Max. Ja, doe die adem maar. Adem. Adem. Alright. Dus, ja, zij wordt nog wel vastgehouden. Niemand gelooft dat. Dus... Ik moet echt pizza aan het bestellen, hoor. Ja, helaas. Dan hebben we iemand bij T-Mobile, een CEO. John Legea. Die heeft 3 miljoen Twitter-volgers. En ja, dan denk je, waarom zet je dat nu ook in het nieuws, Sander? Dat is toch geen raar nieuwtje dat iemand van T-Mobile, een president, 3 miljoen Twitter-volgers heeft. Nee, dat is het ook niet. Maar wat wel een beetje apart is, is dat, laten we zeggen, die kerel die wil dat vieren. En hoe viert hij dat? Huh? Hij viert dat door middel van een tweet te posten, waarin hij allemaal doelen heeft ingesteld wat hij gaat doen bij zoveel retweets. En dat is zijn wat hij terug wil geven, zeg maar. Ja. Dus, dan gaan we kijken. En dan zien we dat 10.000 retweets, dan vliegt hij iemand overal in de US. 50.000 retweets vliegt hij iemand met een zero gravity chair. 100.000 retweets, dan geeft hij een zero gravity experience weg. En 1 miljoen retweets, dan gaat hij iemand een tripje naar Mars geven. Wow. Als hij 1 miljoen retweets krijgt, dan krijgt hij een tripje naar Mars. Het is ongelooflijk bizar. Ja, ik zie dat we nog maar 2 minuten qua webcambeelden hebben. Ik ben natuurlijk weer vergeten om mijn oude webcambeelden te verwijderen van de laatste dagen. Tjonge. Dus ik zal zo meteen wegvallen. Nog leuke nieuwtjes. Een tiener die confused per ongeluk Google AdWords met Google AdSense. En als je het verschil niet weet, Google AdSense is waar je advertentieinkomsten krijgt. En Google AdWords is waar je advertenties koopt. Ah. Twee aparte dingen dus. Dat zijn twee hele aparte dingen. Dus, omdat hij dacht dat AdSense AdWords was, heeft hij $120,000 aan advertenties ingekocht. Slim. Dit jochie wou een bekende YouTuber worden. En hij dacht, nou, ik ben al rijk, $120,000. En ja, dat is hij dus niet, rijk. En zijn ouders die kregen al een aanbetaling van, hey, jullie moeten nog $80,000 betalen. En dat snapten die ouders al niet. Nou ja, nu blijkt dus dat hij echt extreem veel heeft gedaan. Hij snapte er niks van en de ouders snappen er ook niks van, aangezien hij al een tijdje mocht hij niet achter de computer en zo. Maar blijkbaar, ja. Dit jochie is niet geen succesvolle YouTuber geworden zo. Om advertenties in te kopen. AdWords is zeg maar als je zeg maar iets wil adverteren, dan koop je voor zoveel geld koop je advertenties in en dan wordt dat laten zien over het YouTube platform en zo. Ja, dat is net iets anders dan dat je geld krijgt. Ja, dat is ook een manier om je kanaal te promoten. Ja, inderdaad. Inderdaad. Dan hebben we dat er miljarden vlooien komen naar Engeland. Natuurlijk elke winter komen er superveel vlooien. In je slaapkamer, overal. Dat is een rare gedachte. Mooi, ja. Maar ja, dat gebeurt gewoon. Die zie je ook vaak niet. Maar miljarden vlooien die gaan nu naar Londen. Terwijl nu 0 minuten staat. Dus de webcam valt bijna uit. Maar luister naar mijn stem. Maar laten we zeggen dat die miljarden vlooien, dat is een nieuw soort vlooien. Ah. Oh. En dat nieuwe soort vlooien heeft, nou ja, zoals het dan in het nieuwsbericht staat, die hebben een extra grote, massive penis. Oh, what the fuck. Ja, die vlooien die hebben 2,5 keer zo groot als de lengte van hun lichaam, is hun penis. Oh my god. En dat is een soort super flea, zoals ze dat noemen. Weg is mijn webcam. En die heeft dus een hele grote piemel. En dat is de grootste piemel van wat voor vlooien soort dan ooit. En die komen naar Europa de laatste jaren. Dus je wordt eigenlijk gewoon geswaffeld door een vlooi. Ja, je wordt een beetje geswaffeld door een vlooi. Dat is echt raar. Gekke werk.
Nou, en dan zijn we klaar met deze aflevering. Heb ik nog twee dingen. Finish. Ik heb nog twee dingen om te zeggen. En ik ga het gewoon heel normaal zeggen. En dan mag daar dan je reactie op uitoefenen. Oké. Okay. Wetenschappelijk bewezen, of nee, niet wetenschappelijk, uit een hele grote study, zoals ze dat noemen, denkt 11% van de Amerikanen dat HTML een geslachtsziekte is. Dat is wel heel slecht. 23% van de Amerikanen die dacht dat MP3 een Star Wars robot was. Oh my god. 18% die identificeerde Blu-ray als een marine animal. Oh nee. 15% zeiden dat ze geloofden dat software comfortable clothing was. Software. Oké, die vind ik wel leuk. 12% die zei dat USB een acroniem is voor een Europees land. Wat? Ja, ik denk dat ze dachten aan USSR, weet je wel? De Sovjet-Unie, USSR. Die dachten USB, dat is een verkleinwoord voor een Europees land. Nou ja, dat zijn wat leuke feitjes. Dat stond bij de gekke nieuwtjes. Nou ja, grappig. Bedankt voor het kijken. Laat even een duimpje omhoog achter. En dan spreek ik jullie de volgende keer weer. Doei doei. Doei doei. Dat is een pakje van het printflesje. Laat er hier gewoon in. Ja, nee, maar er is software waar dat best wel heel goed werkt. Dat je zeg maar, echt jouw beweging herkent van je persoon. Dus dat is wel cool. Maar het andere wat heel erg cool is ten eerste dat je weer een X-Play subscription.